Goedemiddag, wij staan hier in Dordrecht in de lunchroom van Bert en Roelie Bartels. Nee, wij staan deze keer niet in Frankrijk, maar wij staan in de Friese straat bij de lunchroom Hartjestad, midden in het centrum van Dordrecht. Deze twee mensen hebben een supergezellige lunchroom met daarbij nog heerlijke producten die je daar kunt kopen. Je kunt het brood kopen van Robert van Beckhoven. Je kunt buiten de heerlijke koffie, limonades en de lunchgerechten ook terecht voor onze producten die hier uitgestald staan. Siropen van Eikenbel. Je kunt de Côté en Provence lezen. Leuke cadeautjes voor de feestdagen kun je hier vinden. Olijfolie van Moulin Jouve. En het leuke, je kunt nu ook een keer zien waar de winkel van Moulin Jouve is. En olijfolie, de confitures, de tapenades. En ze hebben een prachtige kraam voor ons gemaakt. Waar wij de producten van Obeck vinden, de heerlijke vissoepen. De producten van de truffel op dit moment. De producten van Tandemé, hartige producten. En heel veel zoete producten. De confitures van Comte de Provence kom je hier tegen. Honing van de Lys Miel. Heerlijke noga van de confiserie. De olijven met pit van Luitenant. Ze hebben trouwens in New York hebben ze de gouden prijs gewonnen voor hun olijfproducten. En zeker niet te vergeten op dit moment van het jaar de heerlijke terrines met de confies. Dus ik nodig iedereen uit. Kom naar Hartjestad in Dordrecht. En beleef het. A bientôt.